Tijdens het hoogwater van 2021 hebben we gezien dat er heel veel sediment uit de rivierbodem is weggespoeld. Er is een groot aantal erosiekuilen gevormd die veel schade veroorzaakt hebben. Bijvoorbeeld aan veerstoepen, aan pijpleidingen en ook aan oeververdediging. Het hoogwater van ruim 2 jaar geleden veroorzaakte honderden miljoenen euro's aan schade in het stroomgebied van de Geul, Gulp en de Roer. De Maas had toen een recordafvoer, maar op de meeste plekken langs de rivier bleef het droog. Maar door de enorme watermassa ontstonden er wel erosiekuilen van soms wel 10 tot 15 meter diep. Om de bodem van de rivier te onderzoeken neemt een speciaal amfibievoertuig nu om de 500 meter een monster. Ja, op 160 plaatsen in de Maas zijn er monsters genomen van de bodem. Het grove materiaal wordt eerst uitgezeefd in een laboratorium in Echt. En het fijne materiaal gaat uiteindelijk naar Groningen, waar precies wordt gekeken hoe de bodemconstructie is van de Maas. Wij bekijken bij die monsternamen wat er precies in dat sediment zit. Hoeveel grind erin zit, hoeveel zand erin zit. Met die kennis kunnen wij berekenen bij welke afvoercondities dat die rivierbodem instabiel wordt, in beweging komt. Zware overstromingen van de Maas komen meestal in de winter voor. Hoogwater in de zomer is dus zeldzaam, maar voor biologen die al jarenlang veldwerk doen, juist een buitenkans om te onderzoeken. Ja, het is nogal glad door die algen die er allemaal op groeien. We hebben gekeken naar het verschil tussen 5 jaar geleden en de afgelopen jaar. We hadden heel veel gegevens daarvan en daar komt heel duidelijk uit dat de Maas enorme veerkracht heeft. Dus natuurlijk hebben we ook het jaar erop een terugval gezien. Er zijn dieren verdronken, er zijn planten met zand bedekt en met grind bedekt. We hebben wat soorten verloren. Maar we hebben ook dit jaar gekeken, dus 2 jaar later, en dan zie je alweer dat de stijgende lijn, dat we die alweer gevonden hebben. En dat er ook weer nieuwe soorten zijn aangevoerd. Rijkswaterstaat verwacht de resultaten van het bodemonderzoek voor het einde van dit jaar. Die gegevens worden dan verwerkt in nieuwe rekenmodellen, om voortaan beter voorbereid te zijn op extreme afvoer van de rivier.